Maar jongens, hoe kan ik euch voor wakker maken? Als Limburger en als... Wat Ja. moet ik dich voorzetten als Limburgse kost? Oh, oké, dus ik mocht nog geen... Wat ga je ervoor eten? Geen risotto met asperge of zo. Nee, dat is... lenterisotto. Soevlees. Soevlees? Ja, 100%. Altijd. Ja, als het even echt eten hebt, hè. Dus geen fly. Ja, maar we hebben het over Limburgse Nee, maar kost. zelfs dan. Het soevlees. Dus zoervlees boven fly. Ja, 100%. Met een frietje en een beetje mayonaise. Oh, lekker. Ja, Dat is wel een goeie. ja. Lekker zout op de frit. Wel, Vlaamse fritten. Dikke friet. Dikke die wat nog friet. een beetje korrelig zijn. En de Ja. binnenkant krokant en de buitenkant. Frieten van oma. Is goed. Zo, werd zo zelf gemaakt. Ik hoor even naar binnenkant. Dat wil ik niet naar de oma. Ja. Kun je er wel van maken? Ja. Tom, hoe kunnen ze dik voor wakker maken? Krokant. Krokant.